Ik ben vuur. Ik ben vrijheid. Eeuwig brandend vrijheidsvuur. Vanuit Normandië reisde ik naar hier. Vanzelfsprekend ben ik nooit. Vergeet niet hoe er voor mij gestreden is. Het duister dreigde. In mijn naam werd een nieuwe wereld beloofd. Maar deze vlammen wierpen diepe schaduwen. Zaaide haat. Angst. Het verschroeide steden. Vrijheid vluchten. Ik kan geen vuur van onderdrukking zijn. Gelukkig, het tij keerde. Zij waren het. Zij voelden zich geroepen omdat ze in mij geloofden. In de vrijheid. Ze kwamen. Ze gaven. Ze vielen. Ze overwonnen. Na een ijzige hongerwinter slaagden de bevrijders erin de bezetter te verdrijven. Hier in Gelderland, in Hotel de Wereld in Wageningen, capituleerde de vijand. De bevrijding was daar. Een paar maanden later zwichtte de vijand ook in de rest van het koninkrijk. Frisse lucht. Een nieuwe vrede ontvlamde. Een vuur dat hier nu al 75 jaar brandt. Besef dat ik teer ben. Kwetsbaar. Alleen in vrijheid kan ik branden. Zonder jullie zal ik doven. Zonder jullie val ik stil. Het is aan jullie. Draag me. Koester me als het kaarsje dat even verlicht. Vier me. Vandaag en altijd. Vergeef. Heb lief. Want ik ben jullie vuur. Het vuur van vrijheid. Geef me door.